De Heer is waarlijk opgestaan. Lieve mensen, gemeente, broers en zusters, op deze paasmorgen mogen wij elkaar begroeten. De Heer is opgestaan. Het nieuwe leven begint en wij mogen daarin meegaan. Opstaan. Wij hebben deze week de weg van de Heer gevolgd. We hebben op Palmpasen gehoord van de rode draad van de liefde. Jezus die over de hoogte gaat, dat de mensen hem toejuichen, Hosanna. En Jezus die door de diepte gaat, kruisig hem. En hij heeft de liefde bewaard. Zijn liefde is tot het uiterste gegaan. En we hebben gehoord van de vrouw die Jezus zalfde bij een feestmaal. En Jezus zei, zij heeft mij gebalsemd als voor mijn begrafenis. Zij heeft gedaan wat ze kon. En zo heeft ook zij de liefde bewaard. We hebben gehoord van Judas die teleurgesteld was en niet meer meedeed en Jezus uitleverde. En Petrus die bang was geworden. Die zo had gezegd, ik wil u volgen, maar toen het erop aankwam niet meer durfde en zei, ik hoor hier niet bij. En zo kwam die liefde onder spanning te staan. En we hebben gehoord op Witte Donderdag hoe Jezus het brood en de beker deelde met zijn leerlingen. Het Paschafeest, bevrijding uit de slavernij. En hoe Jezus zijn eigen lichaam, zijn eigen bloed geeft voor ons leven en onze vrijheid. En we hebben gehoord op Goede Vrijdag hoe Jezus sterft als het graan dat in de aarde gaat om nieuwe vrucht voort te brengen. En tenslotte op Goede Vrijdag, op Stille Zaterdag, dat Jezus in het graf gelegd wordt en de steen ervoor. En dan gebeurt het wonderbaarlijke. Als wij denken dat er niets meer mogelijk is, dan breekt daar dwars doorheen het nieuwe leven aan. De liefde van God die doorbreekt in ons leven. Met licht, met goedheid, met vreugde. En als teken daarvan hebben wij hier deze bloemen staan. Het nieuwe leven wat ons bestaan binnenkomt. Wij gaan nu lezen over het verhaal dat het graf open is. En dat is niet zomaar een verhaal van halleluja en nu is alles weer goed. Er is ook schrik en angst en verwarring. En zo is ons leven ook, te midden van alles wat er is. Ook schrik en angst en verwarring, dringt toch die boodschap door, de Heer is opgestaan. Het nieuwe leven is er voor ons, voor jou en voor mij. En zo mogen wij met de Heer gaan. Wij luisteren nu naar het evangelie. Toen de Sabbat voorbij was, kochten Maria uit de Magdala en Maria, de moeder van Jacobus en Salome, geurige olie om hem te balsemen. Op de eerste dag van de week gingen ze heel vroeg in de ochtend, vlak na zonsopgang, naar het graf. En ze zeiden tegen elkaar, wie zal voor ons de steen voor de ingang van het graf wegrollen?
Maar toen ze opkeken, zagen ze dat de steen al was weggerold. Het was een hele grote steen. En toen ze het graf binnengingen, zagen ze rechts een in het wit geklede jonge man zitten. En ze schrokken vreselijk. Maar hij zei tegen hen: wees niet bang. U zoekt Jezus, de man uit Nazareth die gekruisigd is. Hij is opgewekt uit de dood. Hij is niet hier. Kijk, dit is de plaats waar hij was neergelegd. Ga terug en zeg tegen zijn leerlingen en tegen Petrus: hij gaat jullie voor naar Galilea. Daar zullen jullie hem zien, zoals hij jullie heeft gezegd. En ze gingen naar buiten en vluchtten bij het graf vandaan, want ze waren bevangen door angst en schrik. Ze waren zo erg geschrokken dat ze tegen niemand iets zeiden. Wij willen nu opnieuw een moment stil zijn om deze woorden te overwegen, hoe die binnenkomen in ons leven. De engel van Paas. Zeg eens, heb je de engel ontmoet die voor jou de steen wegrolde toen je bij het graf stond? Wie was voor jou zo'n engel die in je donkerste momenten van eenzaamheid, angst, ontmoediging en wanhoop heel dicht naast je kwam staan en luisterde, heel lang? Je voelde haar begrip en haar warme hand die zei: kom, ik ga met je mee. Gaandeweg brak in de donkere chaos weer licht door. Je ging weer geloven in jezelf en in je leven. Wie was voor jou die engel die de steen wegrolde en nieuw leven mogelijk maakte? En jij, voor wie was jij die engel?
Wij willen nu met elkaar danken en bidden. En Simone die zal de schaal met voorbeden dragen. Dat we weten maar dat alles wat wij hier graag sissen willen en met elkaar bidden willen, dat dat hier in het midden van de gemeente is. Laten wij met elkaar danken en bidden. Heer is God, dank u wel dat wij dit Peeskefeest vieren mogen. Dat jou de waai voor ons geven en dat wij volgen mogen. Op de waai van liefde en licht. Wij danken jou voor al het mooie dat er is in ons leven. Wat u zou denken docht aan dat goede koninkrijk van jou. Wij danken jou voor liefde, vermoeding met elkaar, voor de verbinding. Voor een veilig plek en voor vrede. En Heer, zo willen wij ik op deze morgen bidden voor alle mensen die het geen vrede hebben. Die het geen licht vinden. Die het geen liefde krijgen. Voor mensen die het op de vlucht binnen, voor mensen die het vervolgen worden, voor mensen die het alleenig binnen. Wij willen ik bidden voor mensen die het ziek binnen. Mensen die het de deer onder eigen schematten. Mensen die het verdriet hebben en gemis. En wij bidden Heer dat het leven dat jou is jouwe, dat alles terug striel je mij. Sterker als de deer. Wij bidden Heer dat wij op jouw waai gaan maaien. Maar leeuwen en hopen en liefde. Als been van God. Als licht in deze wereld. En in de stilte willen wij sissen wat een oor net voor ons sissen kan. En met elkaar bidden wij de woorden die Jezus ons doen het. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Ik wens je me goede Peeskedagen toe. En wij mogen gaan met de zegen van de Heer. Dat de eeuwige me zegen je en behoort je mij. Dat de eeuwige zijn antwoord oor jem jachtje litte mij. En jem vrede ja. En wij bidden
dat de eeuwige zijn antlit naar jem takkeer mooi en jem vrede jouwt. Amen. Wij gaan maar het lied, U zij de glorie, opgestane Heer.